Ze is een alleenstaande mem van fjouwerbaan tussen de fjouwer en de tolve ier. Tina Dekes. Een betelle baan zit er vanwege haar zoons net meer in. Maar vrijwilligerswerk in het wiekcentrum bevalt haar goed. Hier is de werkdruk leeg. Ik ben met een kerstboom aan het schilderen. 20 december wordt er in het wijkcentrum een kerstmarkt gehouden. Maar wij verkopen hier ook voor bij ons aan de pand. Tina moet rondkomen van een bijstandsuitkering en dat is het dreig, maar fjouwerbaan. Heel moeilijk soms, maar mijn kinderen zijn er nu al bijna 2 jaar gewend aan dat mama weinig inkomen krijgen. Dat ze niet alles kan hebben wat ze willen, maar ze leven gewoon mee met mij samen. Maar wat moeten jullie bijvoorbeeld laten? Wat kan niet? Zoals dure cadeaus. En daar houden ze gewoon rekening mee. Sinterklaas komt eraan en wat? Nou, daar heb ik van de voedselbank heel veel dingen gekregen. En ik krijg heel veel van mijn ouders. En dat is gewoon, zo moeten ze mee leven. Je zou de werkplaats van het wiekcentrum eens wel een lotgenotenclub niet hebben kennen. Er komen een soort mensen die in dezelfde situatie als Tina zitten. Nee, je ziet ook heel veel mensen dat inkomen, schulden, voedselbanken. Je ziet er bij de voedselbank ook heel veel mensen hier uit de wijk weg. En sommige mensen hebben het moeilijk, maar ja, probeer je positieve kanten wel laten zien. Ik heb 4 kinderen en ik voel me niet arm. Mensen meestal zeggen, ja, je voelt je arm dat je bij de voedselbank zit. Nee, ik moet blij wezen dat de voedselbank in Nederland is. Dat ze voor je klaarstaan.